Wat een fantastisch feest. Wat een mooi gezicht. Geweldig die Todderzek. Maar nou gaan we ook nog iets belangrijks doen. En ik heb straks nog gezegd, we hebben een jubileumjaar. En wat is een jubileumjaar zonder een jubileumprins? En we hebben er een. Hij staat hierin. Dit is die proclamatie. Had hij ergens geschreven. En ik wil heel graag... Ja, er werd van alles gezet hiervoor. Er werd nog flink gerooien hiervoor. Want iedereen zit nou te kijken. Wie is er weg? Waar zien ze hen? Is hij dat? Is hij het niet? Wie is het? Ja, heel wat gerikrooi. Er is zelfs ook prinsenrooien geweest. Via Facebook heb ik nog iets voorbij zien komen. Ik zag straks nog, toen ik ergens was, nog wat bladen liggen. Rooien. Wie zou je het dit jaar zien? Wie zou de nieuwe jubileumprins zien? De opvolger van ex-prins Ivo. Maar natuurlijk eigenlijk ook een beetje de opvolger van de vorige jubileumprins, ex-prins Guus. We gaan het vandaag allemaal zien. We gaan het allemaal metmaken. En daar zie ik al het bekende, beroemde ding van het Boombakkers. Zie ik al staan. Bij de trap. Hij moet erin zitten. Ik zie al vreugdevolle gezichten daar. En ik zou een klein beetje willen verzoeken langzamerhand deze kant op te komen met het ding waar de nieuwe jubileumprins onder zit. Doet voorzichtig, doet rustig aan. Hij moet de trappen kunnen nemen. Wat. Hij moet er wel rustig aan. Daar zit het. Ja, is het in de grote? Is het in de kleine? Ja, hier zit een nieuwe jubileumprins van het Boombakkers. Het grote Gennepse koninklijke Boombakkers. Het en een nieuwe jubileumprins. Wie zou je het zien? Wie zou je het worden? Kende hem wel, kende hem niet. De spanning loopt op mensen. Kijk nog eens om hem heen. Zie ik bekenden die er net nog waren en nou niet meer. Misschien zit hij er wel onder. Misschien ook helemaal niet. Ik weet het niet. Het blijft spannend. Ja, draai er maar een rondje met hem. Ja, kijk goed. Wat jullie misschien niet weten, maar je kunt er dwars daarheen kijken. Hij ziet jullie allemaal. Het werd zwaar, Jos. Volgens Jos werd het ding zwaar. Ja, dat moet ook. We moeten er wel een beetje pijn van leggen. Dat moet wat voor gedaan worden, Jos. Ja. Nog een moment dat hij bekend gaat worden. De nieuwe prins van het Boombakkers. Jongens, we gaan met z'n allen, net als net, aftellen. Ik moet naar de kant staan, zeggen ze, want anders komt hij niet in beeld. We gaan maar allemaal aftellen. Vanaf 11 naar 0. We beginnen bij 11. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hier is de nieuwe prins van het Boombakkers. Mensen, kijk achterom, want daar komt hij aan. De nieuwe prins van het Boombakkers, daar staat hij. Prins Joris de Eerste. Gas op de zuiger!
lastig goed, dat snap je wel. Want samen proberen zoeken ga je, zit niet te haaien, geef maar gas. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend groot gestum. Door een kleuren leven weer op, geef het gas erop, kunt nemen stop. Kom weer op een pedalen stop, dan is het met de rust gedom. Dat luurders hebben we sneller zo gebleven, 3 dagen. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend groot gestum. Gas op de Zuiger! Kom op, wie verkens willen gaan. Verstand op 0 de turbo aan. Van vuurs in het wind is het als woon zich. Is de kook zo goed wie ook. Naar de ene der van Hering Hilch, die het leste weer tegen schild. Kom, laat nu de glazen nog eens klinken. Niet bedenken, geef maar gas. Is met vaste lovend groot gestum. Door de kleuren leven weer op. Geef het gas erop, kunt nemen stop. Kom weer op de pedalen stop, dan is het met de rust gedom. Dat luurders hebben sneller zo weer bleven 3 dagen. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend groot gestum. Pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. De luurders hebben sneller zo weer bleven 3 dagen. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend groot gestum. Ja, vrolijke kerels van de grote stad Bombakkers, die staat in al onze jubileumprins, Prins Joris de Eerste. En als ik de hoogheid mag verzoeken, boven van zijn grote troon af te komen en toch even een moment te zoeken met ons te vertoeven hieronder. Hij komt naar beneden en dan wordt door de Raad van 11 ergens een erehaag gemaakt. Dus mocht er nog even staan tussen de kroon en het podium, ga even aan de kant staan. Dan zal hij langs jullie komen. Misschien kunnen we gauw even een handje geven, misschien een gauw een box.
prinses Nikki van het Boombakkers. Ja, hier staat hij dan. Hier staan ze. Het kerstverse prinsenpaar van het Boombakkers. Prins Joris en prinses Niek. Ik wil de eerste reactie van een hoogheid zelf horen. Hoogheid, hoe is het? Ik zie helemaal back af. Nou wel, echt waar. Moet nog een heel jaar komen. En een woord van een prinses misschien? Gebakken ei. Gebakken ei. Is inmiddels gekookt. Zien ze niet geweldig? Heel mooi. Ja, we moeten toch nog wat officiële dingen moeten wij nog even gaan afhandelen. Dit is met name wat ik hierin heb. Dat is de proclamatie. Hij gaat hem niet helemaal voorlezen. Hij hebben we eigens geschreven. Ik vermoed ook met z'n tweeën. Dat denk ik wel. En dat hebben jullie heel mooi gedaan. Hij ziet er schitterend uit. En de proclamatie gaan we dadelijk echt voorlezen. En daarna gaan we nog eens een beetje hossen en springen. Zolang jullie maar weten. Morgen is het open huis. Hier achter ons. Nog 50 meter lopen. Dan gaan we het halen. En als je zin hebt en eens langs te komen, doe dat gerust. Je ziet bij deze uitgenodigd.
En dan wil ik extra dansmarietjes verzoeken, want die kunnen het heel goed. En dan is de proclamatie een beetje uit te rollen. Ja, kan ik ook zo'n stukje bij, daar heb ik ook. Er zit een knopje in, heb ik er ergens in gedaan. Krijg je dat eruit, Mout? Mout krijgt dat eruit. En hij staat heel ver weg naar beneden. Andersom misschien. Oh, dat is goed. Ja, is goed. Ja, nee, dat zal ik ze niet eens ergens anders. Ja. Kan je lezen? Ik kan het niet zonder bril. Nee, niet allemaal. Tot aan die punt en ik over. Even wachten. Ja, er moeten allemaal mensen bij. Er moet allemaal... En we hebben ook... Ik kan er ook ergens bij staan, Noor. Kan ik ergens bij staan. Met trouwens echt fantastisch applaus voor deze geweldige dansmarietjes die ons al jaren steunen. Oh, dat wil ik zeggen. Yes. Ja, we sluiten de rijen een beetje, want er staan wat zaken in die voor de jongens hierachter heel interessant zien. En dan kom ik jullie zo meteen wel achter. Ik geef het woord aan onze kerstverse jubileumprins, onze hoogheid, prins Joris ten Eerste. Goedenavond. Wij, prins Joris ten Eerste, prins Carnaval 2022-2023. Bij de gratie van alle bombardiers, keienschieters en verbouwers van Klein Hercules. Opvolger van de onvergetelijke prins Ivo den Eerste en zijn prinses Harriet. Geboren in Nijmegen, opgegroeid in de Arenstraat, nou woonachtig boven de Lange Toffel in de Nierstraat. Zoon van ex-prins Sam den Eerste en ex-prinses Jet, aanvoerder van het D-team de Wolfpack. Voetballend op de Heikuil en grootmeester in het snijden van groenvuur. Ex-prins bij onze jeugdvrienden de Colorado-kevers. En de 72e prins van het 77-jarige Bombakkes. Laat weten aan alle vastelavondgekken in onze Bombakkenstad die dit lezen en horen en willen onthouden. En niet meer vergeten de volgende benoemingen. Als mijn prinses, mijn eigen Nicky, dochter van Jan en Birgit, nooit. Als mijn eerste adjudant, ja, Pascal Nogerede, alias het plekpletje. Als mijn tweede adjudant, Martijn Wilbers, alias de Pruber. Als mijn schorrimorriemeester, Jules Leushuis, alias de Deurlichter. Als mijn hofdames, Noor, Valerie en Maud. Verder blijven alle portefeuilles ongewijzigd en hebben wij voor deze vastelavond de volgende proclamatie uitgevaardigd. Punt 1. Bij de Colorado-kevers al veel ervaring opgedaan. Wie had dat gedacht dat ik nou bij het Bombakkers als prins mocht gaan staan? Het Bombakkers bestaat nu 77 jaar. Een extra reden om flink te hossen met elkaar. Door de coronacrisis lag de vastelavond aardig op zijn gat. Daarom vieren we dit jaar extra goed in onze mooie stad. Wit of bruin, of wat voor een kleur, met vastelavond heeft niemand een slecht humeur. Dit jubileumjaar wil ik iedereen los zien gaan. Eet en drink daarom op tijd wat lekkers, zo blijft op haar benen staan. Mijn leus voor deze dag is: deze vastelavond komt iedereen met goede zin. Geniet, leef en doet in. Al dus voorgelezen en door jullie allemaal goed onthouden, gedaan in die stad Gennep op 11 november in het jaar 2000 plus 2 keer 11. Het kroont daar! Het kroont daar! En hetzelfde mendig blijven krullen! Ja.
mensen, de plichtplegingen zijn gedaan. En nu kunnen deze twee eindelijk los. Ze hebben maandenlang moeten liegen, zwiegen, van alles moeten doen. Om er maar niet achter te laten komen wie ze eigenlijk zien. En vandaag zien we wie ze zien. De nieuwe prins en prinses van het Koninklijke Boombakkers van onze stad Gennep. Van harte gefeliciteerd jullie twee, namens ons allemaal. En ik denk, Hans denkt wel een paar leuke nummers klaarstaan. Of hebben we al de nieuwe artiest al in gezegd? Volgens mij nog niet. Sensation Wildland Anthem. Maar dan net even anders. Los met de snowballetjes. Klappen met die handjes. Oh, dat wordt weer een zooi. Even opletten nou. Welkom in de feesttent. Doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar de bak dat gaat eraf. Hakken, beuken, springen. De hut gaat uit zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemold. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemold. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemold. Naar links. Naar rechts. Nog een keer. Naar links. Naar rechts. Zingen! Gezellig, blijf de glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, gooi de bankjes lekker vol. Zitten hangen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Wat zei het? Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Ja. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Naar links! Oh ja, naar rechts! Londen, dat gaat er goed op. Naar links! En nog een keer naar rechts! Oh! Ja! Ik word helemaal koekoek! Feest! Zing! Oh! Kan ook nog wel een tandje sneller, of niet? Zingen! Springen! Ja, daar gaat die! Welkom in de feesttent, doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar de bak dat gaat eraf. Hakken, beuken, springen, de hut gaat uit zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Blijf de glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, gooi de bankjes lekker vol. Zitten hangen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Is er hier een defibrillator of niet? Want god man, een junk. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Dat heel Holland winters lucht. Dat heel Holland winters lucht. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la. Zoveel tier en zoveel energie. En amper iemand die me kan zeggen, nou, soms heb ik het door de tunder al dat bier. En met een vies gezicht zet ik niet laat meer meer. Of het duurt door het eten, ik leef verkeer. Hij ik vroeger maar doorgeliefd. Denken, ik begreep het niet. Maar ik weet nou, hoor alleen. Want er komt er nog. En een prachtige schouwburg in de Limburgzaal.
En een prachtig publiek. Jullie klapten en jullie zongen als mierlen. Die avond waren we samen in Heerlen. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs loopt, dat heel Holland Limburgs loopt. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs loopt, dat heel Holland Limburgs loopt. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs loopt, dat heel Holland Limburgs loopt. De prinsuitruiping war een feit, zelfs zegelde naar huis. De ganse straat die sleebal en dus heiler zich maar koes. De eerste houwer aangebeld, die iedereen in de straat. En dan aan iedereen vertelt, wie of dat het soort. Maar wie er langs de buurman komt, toen heiler het niet meer. Hij duwde op die bel legaal, al wordt het 1:15. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Veel wisten ja al lang dat hij een gooien zat. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat we hier de prins hebben gehad. De schnaps wordt uit de kast gehaald en er wordt geklasjeneerd. Welke prinsen waren en wie moest werden geseerd. Ook welke spreuk de beste wordt alle naai bepraat. Maar het beste wordt bijeen te komen met de ganse straat. De straat was ervel nog van niks, die slijpen nog wie is. Maar het smorgens vroeg loopt van die twee een briefje in de bus. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Veel wisten ja al lang dat hier de gooien zat. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat we hier de prins hebben gehad.
En dan komt die mensen speciaal voor Frans Joris. Ga mee! 3, 2, 1. Hey, ja. Oké.